Voorzitter DNA wil regelmatige beantwoording van vragen door de regering. Bewoners Boskamp blij met ontwateringswerkzaamheden. En 7 doden bij terroristische aanslag in Londen. Goedenavond dames en heren, het STVS Journaal op zondag 4 juni 2017. De voorzitter van de Nationale Assemblée wil op dezelfde voet doorgaan door wekelijks vragen van het parlement rechtstreeks aan de regering te stellen. Zo kunnen actuele punten gelijk worden aangekaart en eventueel worden aangepakt. De afgelopen week is dat ook het geval geweest. De samenleving krijgt volgens Simons zo een beter overzicht van de beleidsvoering. Alleen kan het constructiever, volgens de voorzitter. We gaan in de volgende huishoudelijke vergadering deze vergadering evalueren. Ik heb in de vorige zittingsperiode dit al eerder geprobeerd om het parlement de gelegenheid te geven om regelmatig met enkele actuele zaken te vragen, zodat de regering ook antwoord kan geven. Echter is het zo dat als we ons draai niet vinden, het contraproductief kan worden natuurlijk. Dat we kunnen niet elke week een begrotingsbehandeling hebben. Dus we gaan evalueren met elkaar hoe we het wel moeten doen, hoe we het niet moeten doen. Want we willen graag het parlement de gelegenheid geven de actuele zaken aan de regering voor te leggen. We willen de regering de gelegenheid geven de actuele zaken die heersen daar antwoord op te geven, zodat voor iedereen duidelijkheid is. Maar we zien ook dat er vragen zijn die we zelf allemaal stellen, die niet vallen onder die categorie. En dat zullen wij als parlement zelf moeten corrigeren, zodat we inderdaad elke week vrijwel elke week deze vergadering kunnen houden. Omdat het niet de bedoeling is dat deze vergadering in feite langer duurt dan ongeveer 1,5 uur. En dat gaan we met elkaar verder afvinden. De meeste vragen van het parlement zijn direct door de desbetreffende ministeries beantwoord. Onderwerpen die meer onderzoek en diepgang vergen, worden door de diverse ministeries besproken om vervolgens aan het parlement te worden gepresenteerd. Minister Miranda van Openbare Werken, Transport en Communicatie is de afgelopen week ingegaan op vragen over werkzaamheden in het westen van ons land. In de nieuwe week worden een aantal zaken aangepakt. Minister Miranda geeft de details. Het lid Tanadi heeft vragen gesteld omtrent de pompen van Coroni. Inmiddels werken alle pompen, voorzitter, zijn aangesloten op het elektriciteitsnet. Dus daar zijn de problemen grotendeels opgelost. De verbinding tussen Jenny en de Hena-brug die vol gevaarlijke kuilen zit. En dit gaat misschien ervoor zorgen dat een heleboel van de resterende vragen ook beantwoord zijn. Zoals u weet zitten we in een zeer natte periode waar we zeer hoge waterstanden hebben. En u weet in de regentijd, of u weet het niet, wordt er gewerkt met koud asfalt die niet het gewenste resultaat heeft voor het lappen van asfaltwegen. We zitten daar met het grootste probleem is dat in de regentijd de asfaltbedrijven niet minder dan 40 ton asfalt, 1 lading asfalt per keer draaien. Dus u kunt onmogelijk 5 ton asfalt nodig hebben en 40 ton asfalt betalen. Op grond daarvan is er een kleine achterstand, omdat wij proberen de 40 ton asfaltquotum te halen door het aantal wegen dat wij gaan aanpakken, voorzitter, te vergroten. En we zijn inmiddels al gestart. Een heleboel wegen die zijn al geplombeerd. En ook deze wegstrekking die wordt, als het goed is, in de loop van de week of begin komende week aangepakt. Volgens Miranda heeft de zware regen nog meer gevolgen gehad. De bewindsman gaat onder andere in op de plannen voor Nikeri. De sluizen die gevraagd zijn op Wageningen, de sluis achterin Wageningen, die is feitelijk een sluis. Zoals u weet zijn het aantal sluizen verdeeld onder LVV, RO en het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie. Maar vanwege het samenwerken van de ministeries proberen we
mee te helpen in het onderhoud en bemannen van de sluizen, voorzitter. Dus in dit geval zijn we ook al bezig met, er wordt een opname gemaakt van de sluis en die wordt zo goed zo kwaad mogelijk ook al aangepakt. Eigenlijk bestemd voor RO, maar omdat de samenwerking met RO in geval van sluizen en lozingen dus wel hard is. Op verzoek van de coöperatieve vereniging Vissers en Belangenbehartiging Boskamp heeft het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij ontwateringswerkzaamheden in het gebied uitgevoerd. Volgens Surijai Falies, voorzitter van de coöperatie, die meer bekend is als Sharmila, zijn de lozingen van Boskamp in het district Sarabaga jaren niet opgehaald. Sharmila is verrast met de snelle hulp vanuit het ministerie. Het ministerie heeft een graafmachine ter beschikking gesteld om de lozingen op te halen. De bewoners zijn blij dat eindelijk naar hen is omgekeken. Tijdens de ophaalwerkzaamheden stuitte de graafmachine op enkele blokkades die het werk moeilijk maakten. De dichtgegroeide lozingen is één van de problemen van Boskamp. Ondanks het feit dat dit voorlopig is opgelost, is schoon drinkwater en veiligheid het meest belangrijke wat de bewoners van Boskamp nu nodig hebben. Falies vertelt hoe hoog de nood is. Dus we actie keren, met een pot water die Boskamp. We zoeken precies like wat foto's zoeken epai, dat we epai ook toe. Luku kalabas kriki, dat pe ap drinken water, dat luku pen en zoeken etan, dat luku pe unu, dat zijde met unu na kan abi. Dus dat we actie, den bigiwa met den pot water die unu. Nanga askoud biro toe met den pot die unu, want de wan feti brokko jaso. Na kanko te je moest doen. Volgens dat hij daar mijn probleem op zat, dus dat uwani. Boskamp is het vierde gebied dat het ministerie van LVV is geholpen met ontwateringswerkzaamheden. Leiderschap is geen positie, maar een proces, zegt Kelvin Koniki, voorzitter van het Nationale Jeugdparlement. Onder dit motto gaat hij leiding geven aan het Jeugdparlement. De gekozen jeugdleider wil samen met de overige gekozen jeugdparlementariërs het vertrouwen en de geloofwaardigheid in het NJP terugwinnen. Ik denk dat het belangrijke allereerst is om in te spelen dat jongeren van Suriname gehoord worden. En dat hun recht tot participatie ten alle tijden optimaal tot uiting komen. En ja, wij moeten ervoor zorgen dat de overheid een zodanig beleid opstelt en creëert dat jongeren inderdaad zeggenschap hebben, zodat we een beetje planmatig en doelmatig gericht kunnen werken om jeugdaangelegenheden te controleren. Koniki is de vierde gekozen voorzitter van het jeugdparlement. Hij is zich ervan bewust dat de Surinaamse jeugd teleurgesteld is in het NJP. Desondanks zal hij de moed niet opgeven. Hij zegt verder dat het wiel niet opnieuw uitgevonden hoeft te worden. Uit beleidsdocumenten van de vorige zittingsperiode zal nagegaan worden wat nog niet uitgevoerd is om verder uit te bouwen. De pas gekozen voorzitter wil ook werken aan de kwaliteit van het instituut om het vertrouwen van de jeugd te winnen. Sowieso is het belangrijk voor ons om allereerst een kwaliteitsmanagement op te stellen, zodat we in relatie treden met de jongeren en de vertrouwen weer kan verhogen. En dat zullen we doen. Allereerst is het ook belangrijk om te kijken wat de ex-jeugdparlementariërs hebben gedaan. Hun beleidsdocument nakijken. Wat hebben ze niet kunnen realiseren, zodat wij ook kunnen continueren met dat ze hebben vrijgelaten of dat ze niet hebben kunnen realiseren. Want zo werk je ook naar vooruitgang. Want als wij stappen en weer iets anders een raamwerk gaan maken dat totaal nieuw is dat van hun, dan zie je dat je geen vooruitgang krijgt. En het is belangrijk om dat te doen en steeds weer te werken naar vooruitgang, succes.
Voorzitter Kelvin Koniki deelt samen met Dinesh Parag en Senani van Tro de leiding van het jeugdparlement voor de periode 2017-2020. De leiding van de luchtvaartmaatschappij Fly Always is op zoek naar alternatieve routes. Het passagiersaanbod tussen Suriname en Curaçao is groot en Fly Always zal samenwerken met de Curaçao Tourist Board en Suriname Tourism Foundation om het toerisme in beide landen te bevorderen. Fly Always lanceert 2 keer per week geregelde vluchten tussen Paramaribo en Curaçao. Vanaf 25 juni 2017 vliegt Fly Always op de woensdag en de zondag naar Curaçao. In verschillende christelijke kerken is vandaag herdacht dat eeuwen terug de Heilige Geest neerdaalde op een groep mensen in het stadje Jeruzalem. Deze gebeurtenis, die dit jaar valt op 4 en 5 juni, wordt Pinksteren genoemd. De geschiedenis van dit feest is beschreven in de Bijbel. Het is een van de christelijke feestdagen. Het volgende animatiefilmpje geeft een beeld van de christelijke feestdagen. Pasen, Hemelvaart en Pinksteren zijn officiële Nederlandse feestdagen. Ze komen uit het christendom, maar wat wordt er eigenlijk gevierd en herdacht? Op de laatste vrijdag voor Pasen wordt Jezus Christus gekruisigd door de Romeinen en neemt hiermee de zonden van de mensen op zich. 2 dagen later, op Paaszondag, staat Jezus op uit de dood. Hij blijft 40 dagen bij zijn apostelen. In deze tijd legt Jezus nog eens uit wat de betekenis is van alles wat hij deed toen hij nog leefde. Op de 40ste dag na Pasen laat Jezus zijn apostelen weer achter en gaat hij naar de hemel. Jezus belooft de geest van God te sturen. Op de 50ste dag na Pasen, 10 dagen na hemelvaart, komt de beloofde Heilige Geest dan ook naar de apostelen. Pinksteren wordt vandaag en morgen in diverse kerken in ons land, maar ook wereldwijd gevierd. Dat waren de binnenlandse berichten. Bij een terroristische aanslag in het centrum van Londen zijn gisteren zeker 7 mensen om het leven gekomen. De politie heeft 3 daders doodgeschoten. Dit bevestigt de Metropolitan Police van Londen. Bij de die naar 5 ziekenhuizen in de Britse hoofdstad zijn overgebracht. 1 gewonde is een politieagent die werd neergestoken. Hij is zwaar gewond, maar verkeert niet in levensgevaar. Over de hele London Bridge liggen lichamen verspreid, gewonden, doden. Deze witte bestelwagen, omsingeld door politie, heeft hen zo net in een dolle rit neergemaaid. Er barst een enorme paniek uit in Londen. Mensen rennen alle kanten uit. In de bestelwagen zaten 3 mannen. Ze beginnen hun tocht op London Bridge, crashen hun bestelwagen, stappen uit en gaan tot de uitgaansbuurt Borough Market. Daar vallen ze mensen aan op café met messen. Iedereen moet gaan liggen. When they first see him, they went, "This is for Allah," and they run up, they stabbed this girl. I don't know how many times, 10 times, maybe 15 times. And she was going, help me, and I could not do nothing. I tried to help her. I threw something at him. I was a bike on the floor. I tried to pick up the chair, but he was locked to it, to frighten him, just to get him away from her. I could not do nothing. Ook in Borough Market liggen vele slachtoffers langs de weg. Armed response officers then responded very quickly and bravely and confronted the 3 male suspects who were shot and killed in Borough Market. The suspects had been confronted and shot by police within 8 minutes of the first call. Op deze foto zie je een van de daders met een bommengordel aan, maar die blijkt uiteindelijk vals. De hele aanslag duurde kort, toch konden ze 7 mensen doden. It has now been confirmed, sadly, that 7 members of the public have died. In addition, as you know, we believe 3 suspects are dead. My current information is that 48 people have been injured. Sommige gewonden zijn er erg aan toe.
Het Openbaar Ministerie van Brazilië wil de vroegere president Luiz Inácio Lula da Silva achter de tralies. Het voormalige staatshoofd en 6 andere verdachten moeten wegens corruptie en witwassen tot gevangenisstraffen worden veroordeeld, aldus de aanbevelingen van de onderzoekers aan de dienstdoende rechters volgens het staatsbureau Agência Brasil. Het bouwconcern OAS zou voor de ex-president een appartement in Guarujá aan de Atlantische kust gerenoveerd hebben. In ruil daarvoor zou Lula het bedrijf opdrachten van oliemaatschappij Petrobras, een semi-staatsbedrijf, hebben gegund. Lula verwerpt de aantijgingen en ontkent eigenaar te zijn van het appartement. Tegen talrijke Braziliaanse politici, onder wie zittende ministers, ex-presidenten en congresleden, lopen onderzoeken wegens het aannemen van smeergeld. Lula, van 2003 tot 2010 president van Brazilië, kondigde onlangs aan zich opnieuw kandidaat te stellen. De presidentsverkiezingen vinden volgend jaar plaats. In de Italiaanse stad Turijn zijn zo'n 1000 voetbalsupporters gewond geraakt nadat paniek uitbrak op het San Carloplein. De supporters hadden zich verzameld op het plein om naar de finale van de Champions League tussen Real Madrid en Juventus te kijken. Ongeveer 10 minuten voordat er afgefloten werd, sloeg paniek uit in het publiek door een ontploffing. Mogelijk ging het om vuurwerk of zelfs een hek dat hard op de grond viel, maar omstanders schreeuwden meteen over een bom. De menigte supporters zette het daarop op een lopen en mensen botsten tegen de veiligheidshekken rond het plein. Daarbij raakten veel mensen gewond. Aanvankelijk was sprake van 200 gewonden, maar de politie telde nu al 1000 gewonden. Het gaat vooral om lichtgewonden, maar volgens de Italiaanse politie zijn 7 van hen er erg aan toe. Tot zover het STVS Journaal. Bedankt voor het kijken.